Hoi, daar ben ik weer, Judith van de Bewegingsagogie en we gaan weer wat nieuws doen. Ik heb een circuitje bedacht. We hebben meestal 7 cliënten op een groep, dus ik heb 7 onderdelen gedaan. Die 7 onderdelen kun je dus tegelijk gaan doen. Iedereen zit op een onderdeeltje en na 1 minuut kun je doordraaien en dat doen we dan, kun je dan 2 rondes doen. Oké, wat heb je nodig voor dit circuitje? Dat zijn een paar dingen en dat zijn je huis, tuin en keukendingen eigenlijk. Dat is 2 flesjes water, dus 2 kleine flesjes water. Dan heb je nodig een veger. Die hebben we ook in huis. Dan heb je nodig een vaatdoekje. En eigenlijk zo'n hele goedkope die je door het midden kan knippen, zodat je 2 stukken kan maken. Voor elke voet kun je er eentje maken. Dan heb je 2 stoelen nodig. Nou, die zijn ook wel in huis. Dan heb je een bal nodig. Dan heb je nog een grote fles water nodig. Fles cola, Fanta, melk, wat er ook maar. Als je maar een beetje 1,5 liter, 2 liter hebt, dan heb je wat om vast te houden. Ja, en je hebt nog 1 plek waar je moet gaan lopen. En dus dat is wel handig dat er in ieder geval iets op de grond ligt. Ik ga er nu een krat leggen. Maar je kan er ook een knuffelbeestje neerleggen of een balletje of wat je maar bedenkt, dat je weet dat daar ook een onderdeel is. Ik ga even uitleggen wat we allemaal gaan doen. En een onderdeel zijn 2 flesjes, dus 2 waterflesjes. Nou ja, je kan maar verzinnen wat je wil, maar in ieder geval 2 flesjes heb ik nu met wat water erin. Je gaat goed stevig staan op je benen, flesjes voor je en je gaat de hele tijd boksen. Dus 1 minuut lang moet je boksen. Goed heen en weer met die flesjes. Gelijk goed voor je buikspieren, je rug, je benen, alles gebruik je. Dus als je maar zorgt dat je een beetje door je benen zakt. Dus een minuut lang. Ja? Dat is 1 onderdeel. Volgende. Nou, die heeft ook iedereen in huis. Een bezem. De bezem pak je vast met 2 handen. Je gaat elke keer van links naar rechts. Dus je zet hem aan de zijkant van je schoenen neer. En elke keer dus optillen, neerzetten, optillen, neerzetten. En dat doe je dus ook weer 1 minuut lang. Dus totdat het klokje of wekkertje gaat, blijf je doorgaan. Omhoog en neerzetten. Nou, die snap je wel. Dus, dat is er weer 1. Dan heb ik hier een doekje om schoon te maken. Hij is vies, zie je al. Ik heb hem mee geverfd. Hop. Het is handig als je die in 2 knipt, heb je 2 stukken. Die leg je op de grond. Je gaat er met je voeten op. En in de kring of tussendoor de kring ga je lang lopen. Of je gaat schaatsen. Je kan er door, tussendoor. Je kan op de plaat een beetje heen en weer, als je maar steeds bezig bent met je benen. Ook weer die 1 minuut lang, heel de tijd door. En maar bewegen, voor je benen. Goed je voeten erop houden, want anders verlies je je doekje. Dus het is schuin. Dat was onderdeel 3. Onderdeel 4 is een stoel. Nou, die hebben jullie allemaal in huis staan. Dan is het eigenlijk weer zitten en weer staan. En weer zitten. En weer staan. Goed voor je bovenbenen. Elke keer zitten en staan. Nou, dus ook weer 1 minuut. De volgende. De bal. Nou, iedereen heeft denk ik wel een bal in huis. Dat kan ik me niet voorstellen, anders mag ik er eentje kopen. Het is gooien met de bal. En het liefst met een beetje lange armen. Lange armen erin. En gooien. En dat is misschien best wel lastig. Dus al lukt het niet, doe je een klein stukje gooien en anders ga je rustig met de bal op en neer. Dat kan ook als die armen maar heen en weer gaan. En het mooiste is gooien en het is weer die 1 minuut lang. Weer 1. Volgende. Ga je zitten op de stoel. En ik heb een fles, nou heb ik nu een fles, fles cola. Maar het kan natuurlijk van alles zijn, het kan ook nog een melkfles zijn. Wat je maar hebt als er maar een beetje gewicht in zit. Hou je met 2 handen vast en je gaat van de ene stoel, ik zal een stukje draaien, ene stoel naar de andere stoel. Dus aan de zijkant, naar je heupen.
En elke keer neem je boven je hoofd naar je heup. Boven je hoofd naar je heup. En zo ga je weer die 1 minuut lang. Heen. En weer. En dan heb ik er nog 1 onderdeel. Dan heb ik het hele rondje vol. Hier heb ik nu een krat neergelegd, maar je kan er ook, of een pionnetje, of in ieder geval even iets dat er ligt, dat je weet dat er hier een onderdeel is. En met dit onderdeel ga je zijwaarts bewegen, heet dat. Dus je gaat heen en je gaat terug. En dat hoeft maar een heel klein stukje, dus dat kan in de kring. Hetzelfde bij de andere, ga je rustig heen en weer. 1 minuut lang weer. Nou, dit waren de 7 onderdelen. Dus alle onderdelen, en je kan het tegelijk doen, hè, want op alle 7 plekken kan er iemand zitten. En dan na een minuut, dan draai je met z'n allen eentje door. En dan doe je dus 2 rondes. Dus 2 rondes, dus 7 minuten, dus uiteindelijk 14 minuten, plus de rusttijd nog. Dus dan ben je weer lekker bezig geweest. Ik wens jullie heel veel succes, maar dat gaat wel lukken. En tot de volgende keer misschien.